Hallo allemaal, welkom bij deze tweede Zwift livestream van de offseason 2019-2020. Als het goed is zijn we weer live en mocht je deze stream terugkijken, dames ook van harte welkom natuurlijk. Ik snap dat veel mensen die de stream ook terugkijken, dus nog 5 minuten voordat het event begint. We gaan vandaag de Alpe d'Huez, of de Alpe du Zwift beter gezegd, oprezen. Dat gaan we niet alleen doen. Er zijn zo'n 700 man die zich hebben aangemeld voor het event. Mensen van de D-categorie tot en met pro's. Mike Teunissen doet bijvoorbeeld mee. Wat zullen we nog meer zeggen? Frank is er trouwens weer bij. Hij geeft vandaag het commentaar. Frank, welkom. Hallo. En geef het weer aan, hè, als het geluid niet goed is, als de muziek niet goed staat. Frank, ik weet niet, heb jij de link van de livestream voor mij? Dan kan ik ook meekijken of al mensen... Ik zie hem nog niet staan. Ah, ik heb hem nu wel. En er zijn 15 kijkers. Oh ja, ik zie hem ook. Goed doorgekomen. Jawel, Nielske, Wout van Doppen, AgriLits 420, Arjan Boshoven, Richard Takken. Goedenavond. Teunis is mijn achterneefje. Nou, hartstikke gezellig. Dames en heren, Teunissen, dat is niet zomaar iemand. Dat is iemand die dit seizoen zichzelf heeft ontpopt tot een legende. De eerste gele truidrager van deze eeuw namens Nederland. Dus dat is natuurlijk een hele bijzondere naam vanavond. Aan de start, over 4 minuten gaan we eraan beginnen. Hou goed in je achterhoofd. Mijn PR op de Alpe du Zwift is 53 minuten en 59 seconden. Dus iets zullen we zeggen. Dat is op zich een redelijke tijd. Daar ga ik vandaag zeker niet winnen. Die tijd ga ik proberen een beetje zo te evenaren, te verbreken. Ligt eraan hoe hard de start zal zijn. Die zal behoorlijk hard zijn, dat kan ik alvast vertellen. Maar we gaan het wel zien. Heel veel Nederlanders aan de start en we hebben weer nieuwe mensen die de stream aan het bekijken zijn. Er zijn al 25 mensen online. Ik ga even iets mijn laptop inzoomen, zodat ik... Dag Gerald de Jong, leuk dat je ook race. Wie weet kom ik je nog tegen. Ik heb een Lezyne Micro GPS als teller. En ik zag ook net de vraag, welke hartslagmeter heb je? Dat is de Wahoo Ticker. Die heeft bijna iedereen die een beetje het fietsen serieus neemt. Kan ik bijna wel zeggen. Hoeveel kilo ik weeg? 68 kilo. Dat mogen jullie weten. Van mij wel hoor. 3 minuten nog. Ik ben heel benieuwd hoe Mike Teunissen dit gaat doen. Of hij echt vol gaat of dat hij een beetje in gaat houden. Ik dacht Joris de Bruin, Mark, Marik en Levi. Hallo, Levi of Marik. Of misschien wel allebei. 68 kilo, de tering. Vind je dat dik? Ik woog... Dag Sam. Toen met de klimomloop van Ulestraat in 64. Dat was een beetje mijn... noem het een hoogtepunt, noem het een dieptepunt. En ik moet zeggen, dan voel ik wel echt beter. Zeker bergop gaat het echt makkelijker dan. Een nieuwe koers online. Ja, dat gaat een beetje lastig als er geen koersen zijn. 31 december is de oliebollenrace. Dus, Ik wil 7 heuvelen nog maken, maar ik heb nog geen mail terug van de KNWU of hun beelden mogen gebruiken. Helaas. Sven Kramer in de bek. Dag Ramon Sets. We hebben trouwens ook, dames en heren. Terwijl ik meteen snel mijn geluid wat harder zet. Right on. Sam. Oh wacht, ik heb het gevonden. Oeh, dat hoor ik helemaal niet meer. Ik zet even jouw camera uit, Cas. Ja, is goed. Dan ga ik even de instellingen veranderen. Ja, volume verandert de hele tijd van heel hard naar heel zacht. Hoeveel kilometer nog? Het is in totaal 17,6 kilometer. En als het goed is, zit de camera er niet voor, dus kunnen jullie dat gewoon de hele tijd gaan bekijken. Het wordt wel een gevecht om mij te vinden, denk ik, Frank, zo meteen. Zeg nu eens iets.
kopstart nemen voor de fame. Daar heb ik wel aan gedacht, serieus. Maar allereerst moet je dan ook vooraan starten. En ten tweede... Wat Frank trouwens helemaal niet meer hoort. Frank, kan je nu nog harder of zachter? Ja, nu hoor je me weer als het goed is. Ietsjes harder. Ik moet mezelf iets harder zetten. Nee, helemaal. Oh, dat... Ja, maar je moet mij niet te hard zetten, anders is het ook als een echo. Oh shit. Paniek. 8 seconden. Daar gaan we, dames en heren. Oh, dan moet ik jou gaan vinden tussen die 581 man. Probeer helemaal naar voren te rijden. Helemaal vooraan, Frank. Ja, ik zit ergens in het midden nu, denk ik. Hier moeten ze toch ook iets beter op verzinnen. Een soort spectator mode. Ik zit nu bij positie 280. Ja. Kijk waar die is. Ja, ik zit nu bij 200 ongeveer. Nou, nog niet eens 200. Oh, misschien kan ik ook wel met die Zwift-app naar jou toe. Ik rij nu op kop, ik versta helemaal niks van je. Ja, maar je moet eerst nog dat kutstuk door die maar jungle heen. Maar ik ben in tweede positie, ik eerste. Zo, oh, doe maar. Ik zit bij je 75. Je bent er bijna. Ik heb nog geen bekende gezien. Heerlijk, 32 nu. Oh, dan ben ik te ver. Je vader. Negende. Oh. Nee, oh, dan ben ik... Vierde. Derde. Eerste. Oh, ik zag Teunissen. Ja, hier is Mike Teunissen. Oh. Vijfde. Zo. Oh ja, ik zie je. Cepolet. Oh, dan ben ik hier weer kwijt. Zo, dit is toch knap lastig. Hoeveel ben je nu? Hoeveelste ben je, Cas? Casper! Ja? Hoeveelste ben je? 45ste. 45ste? Ja. 31ste. 16e. 13e. 12e. 8ste. Ja. Oh. Ja, ik ben bij je. Eindelijk. Kom op, pak het nu. Het heeft even geduurd. Ja, er zijn 615 deelnemers, jongens. Of die nu aan het rijden zijn. Marcel thuis. Nee. Ben je al aan het afzien? Cepolet is swifting. Oh, ik ga even naar Rhydon geven. Rhydon. Oh, dit is vet. Ik kan gewoon tokens naar jou toe. Vanaf die app. We hebben al 33 kijkers. Je gaat Mike Teunissen toch makkelijk inmaken, Casper? Volgens mij hoort hij mij niet, jongens. Ja, normaal is het omgekeerd. Dan zit Casper inderdaad commentaar te geven.
Maar ik heb al getraind vandaag en ik ga morgen met de ploeg fietsen, dus ik had niet zoveel zin. Hoe is de muziek trouwens, jongens? Ja, dat kan ik al afzien. Nee, nog niet. Moet ik even op zijn livestream gaan kijken. Heb je al een Tronbike, Cas? Ik zie hier dat die level 21 is. De muziek staat te zacht. Oké, okay, Jasper, dan kom iets harder. Zo. Oké, okay, bedankt Tim. Ik heb de muziek iets harder gezet. Hopelijk klopt het nu. Maar ik teun ze veel achterneven, zeg. Oh wacht, dat is dezelfde reactie. Er is geen muziek. Staat hij nog steeds niet... Is het nu te horen? Gerald de Jong. Ja, ik denk dat we nu zo'n aan de voet komen zo. Jullie zijn die poorten toch al door, Cas? Weet je wat, ik zet die muziek gewoon uit. Kunnen jullie zelf wat aanzetten? Hoeveel kilometer moet hij afleggen? Casper moet naar de top van de Alpe d'Huez, dus dat is... 13,5 kilometer volgens mij, zoiets. Ik ga het even voor jullie opzoeken. Kijk, de achterdeur staat open op de eerste kilometer. Nog 12 kilometer klimmen zie ik rechts op het bord staan. Dat vermogen ons wel wat omhoog, Cas. Ze sta je nu. Oh ja, de Alpe de Zwift is 12,2 kilometer en 8,5% gemiddeld. Ik ga even een linkje sturen, Melle. Trouwens, als jullie geïnteresseerd zijn om het CAS 2001 team te joinen, dan kan ik dat ook nog wel een keer uitleggen of een video van maken. Linkjes van de Zwift Powers doe ik nu in de chat. Gaat Cas dit seizoen bij een andere ploeg rijden? Nee, hij blijft bij de Bollenstreek rijden, maar dan voor de amateurs. En hij komt onze ploeg soms verzorgen. Hebben jullie in het echt gefietst? Ik en Jasper hebben vandaag in het echt gefietst.
Wat is Kasparov? Nou, hij zit nu toch wel op een flinke achterstand. Dus zegt hier iemand op Zwift, zet hem op Martijn, harder kut. Welke ploeg zit je weer, Frank? Ik zit bij Swabo, AW-groep Swabo. Hetzelfde als dit jaar. Ik ga even de kop van de koers laten zien. Even kijken waar Mike Teunissen zit. Alleen nu kan ik niet zo heel snel naar voren toe. Helaas. Misschien dat ik het... Ik ga het even op die app kijken of dat kan. Oh ja, dat gaat veel beter. Er is een Nederlander aan kop. Maar dat is een privéaccount. Ze doen allemaal 5 watt per kilo vooraan. Oh ja, kijk. Oh, hier is Mike Teunissen. Ja, ze trappen toch al 5,5 watt per kilo naar boven zo. Ah, rit op 100. Teunissen zit nu op plek 16. Ze rijden nu door de tunnel. Kasper die zit daar denk ik al... Rijden nu al die tunnel in, Kas? Gaat Kas ooit eens naar Swabo? Ja, misschien over 1 of 2 jaar. Jasper Verkel zat op zijn telefoon te kijken en had de start gemist. Oh, wauw. Ja, dat zal niet maar gebeuren. Dat gebeurt in Zwift natuurlijk een stuk sneller dan in het echt. Ripmeester. Oh, Wolf rijdt nu op kop. Oh nee, dat is de derde plek. Hè? Ik snap er niks van. Ja, die rijdt wel aardig door. Die rijdt 6 watt per kilo naar boven. Dus de vraag of hij dat een uur lang kan volhouden. Kel is rond de 120ste plek. Kasper, heb je deze klim al in het echt gereden? Ja, volgens mij kan hij mij niet horen. Ik heb hem nog nooit gereden in het echt. Wel de mol van toe, het zou wel vet zijn als die in Zwift komt. Hoeveelste plek is Kas? Dan gaan we even terug naar hem toe. Ik ben bang dat hij al op een paar minuten zit. Probeer bij Jasper Verkel aan te pikken zo. Ja, je moet er wel voor blijven. Welke plek zit je nu, Kas? 109. Oh, ben ik al te ver. Ja. Ik vind het zo grappig als mensen een leeftijd of een gewicht achter hun naam zetten. Oh ja, ik ben weer bij je. Hoe komt ie? Oh, je zit op... Ja, we hebben nu voorbij. Snel het wiel. Ja, zeker een pittige klim. Hebben we ooit op een wielerbaan gefietst? We hebben allebei nog nooit op een wielerbaan gefietst. Of op de piste. Trek even een sprintje, Kas. Nou, dit is wel een mooie wiel om aan te houden, toch? Hartslag 184, dan kan je wel een uurtje volhouden.
komen nu bij bocht 19 aan. Dat betekent dat we nog 19 hardstopbochten te gaan hebben. De achterstand is zo'n 1,5 minuut als ik het goed heb, Cas. Nou, ik snap er niks van. Pees jezelf, zegt Tom Elsen. Naar welke wedstrijd kijk je uit, Frank? Vorig jaar was mijn eerste wedstrijd de Ronde van Groningen. Volgens mij vond ik wel een mooie wedstrijd. Hopelijk kan ik die volgend jaar weer rijden. En de oliebollenrace natuurlijk. Daar kijk ik het allerliefst naar uit. Ja, hartslag is nu 180 van Casper. En hij trapt zo'n 250 watt. Dus ik denk dat hij dat wel goed vol kan houden. Er zit al een flinke grimas op zijn gezicht. Oh, dit verandert tegelijk. Grappig. Kas gebruikt die 5311 voor de echte snelheid. Ah, ik denk dat hij voorlopig even op zijn binnenblad blijft. Hallo Ilko Prins. Frank, wie denk je dat bij de belofte junioren de top gaat halen? Ik heb echt geen flauw idee. Arjan Boshoven zit er 300 meter achter Kas. Wie zit er 300 meter achter Kas? Ik ga even kijken wat er allemaal de forum is. Review. Ik vraag me toch af hoeveel er worden gedisqualificeerd uiteindelijk, omdat ze met verkeerde vermogens rijden. Ja, dit vind ik ook zo raar. Ik weet niet of jullie dit kunnen zien, maar er staat nu de positie van degene die ik aan het bekijken is zesde van de 615, maar ik kan niet verder naar voren gaan. Nu verandert het in mijn vijfde. Maar in principe is dit de koploper, van wat ik begrijp. Remco Wolf. En dat is een... rijdt op een smart trainer. En hij rijdt 410 watt gemiddeld. Oh nee, dat is niet het gemiddelde, dat rijdt hij nu. Sorry. Gas wordt gewoon een professionele amateur. Ja, we hebben eigenlijk een sponsor nodig voor het YouTube-kanaal. Dat zou heel fijn zijn. Hoeveel is Mike Teunissen? Ik ga even voor je kijken, Floris. Ja.
Volgens mij heeft Teunis het al aardig opgegeven. Teunis rijdt 83ste. Maar zijn hartslag is 150 en hij trapt 260 watt ongeveer. Dus ik denk dat hij lekker rustig naar boven gaat rijden met een mooi groepje. Hoeveel positie rij je, Cas? 135. Nou, dan zit je maar 40 plekken achter Teunissen. En die rijdt nu 3 watt per kilo. Maar kijk dan, hij rijdt nog op de beginnersfiets. Hij is level 12 is hij, dus hij mag nog maar net de Altu Zwift op, volgens mij. Want je moet een bepaald level hebben om naar boven te mogen, maar dat geldt niet voor events, volgens mij. Laat allemaal ook even een like achter, alsjeblieft. Want dat kan ook bij een livestream. Ja, Teunis vindt het mooi geweest zo te zien. In het begin reed hij nog wel aardig hard, maar daar wordt hij van alle kanten ingehaald. Hongerklop. Welk spel is dit? Dit is Zwift. Met een Z. Cas had met de Trombike sowieso gewonnen. Ja, maar die heeft hij nog niet en je kan wel vals spelen om hem te krijgen, maar dan mag je 6 maanden niet koersen. Zijn hier mensen die volgende week zondag NK baanvernieuwingen, teamsprint of ploegenachtervolging gaan doen? Vermogens gaan steeds lager bij je tijdens 100 positie is in nu, Cas. Dus ik kom nog aardig dichtbij hem in de buurt als ik zo roep rijd. Casper, heb je straks nog water nodig? Moet ik van je vader vragen. Casper. Ja, ik versta je heel slecht. Je bent heel zacht voor. Ik moest van je vader vragen of je straks nog water nodig hebt. Nee hoor. Geen water nodig. Oh. Mike Teunissen laat zich afzakken voor jou, Cas. Dan rijdt hij me van naar voren en dan wint hij zo. Kijk, daar is Casper, 139ste. Kijk, hij heeft het zwaar hoor. Zijn hartslag is wel wat gezakt. Het raam staat wagenwijd open.
ventilator zat op de hoogte stand. Casper, was je FTP? 2,54. Hij rijdt nu mooi rond zijn FTP. Ik ga veel drinken pakken. Ik ben er weer. Heb ik nog wat gemist, jongens? Welke grote ronde gaat Cas dit jaar rijden? Het wielercircuit van de Bollenstreek. Nee, rennen hoef je alleen op de van toe te doen. Zullen we even naar de kop van de koers gaan, jongens? Casper gaat voor de derde helft.
Er zijn toch wel een hoop buitenlanders nog. Ik zou denken, dit is meer iets Nederlands. Maar ze zagen natuurlijk allemaal Mike Teunissen staan en dat is toch de eerste gele truidrager van 2019. Hallo, Goekus. Dit gaat wel heel langzaam naar voren zo. Hey, Alan Walker. Ik heb nog geen bekende gezien. De volgende keer ga ik wel weer rijden, jongens. Dan kan Casper nog wat interessants zeggen. Kijk, hier wordt wel echt hard gereden, jongens. Allemaal hoge hartslagen zo te zien. Allemaal boven de 180. Deze dan weer net niet, de ritmeester. Alleen kan hij verder dan deze man rijden. Kijk, dit is toch het enige groepje wat er echt rijdt, maar dat is ook maar van een stuk of vier man, drie man. Nou, volgens mij rijdt Cas ook met een duurrijsgroep. Op Zwift dan tenminste. Meestal rijden ze met... even kijken of ik kan zien. Ja, hier. Deze rijdt met Dura is deze renner. De ritmeester. Maar je hebt ook renners met Campiolo volgens mij. Nou, dit is SRAM Red zo te zien. Is ook de reis. Kijk, dit is de Tonbike. Daar moet je 50.000 hoogtemeters voor halen. Hallo Stijn Ron, welkom bij de livestream. Er gebeurt niet zo heel veel. Maar meneer Remco Wolf was het volgens mij, die rijdt nu op kop. En die rijdt gezaagd door. Zijn hartslag is wat gedaald, zie ik. Misschien wacht hij even op dat groepje achter hem. Maar hij trapt 7 watt per kilo, dus ik denk niet dat het klopt. De Zwift safety bike met SIP achter is het snelst. Oh, dat wist ik niet. Wat is de Zwift safety bike?
ga weer even terug naar Casper. Hey, Durbridge, maar dat is niet Turbo Durbo zo te zien. Jasper Verkel heb ik nog niet voorbij zien komen. Misschien is zijn computer crash of zo. Kijk, Tristan Gelijn is er ook weer. En Pookie is er ook. Die kun je in de dropshop krijgen. Kopen. Dan ga ik die kopen denk ik, want ik heb nog bijna 2 miljoen aan drops over. Welke positie rij je, Cas? 162. Ah, je bent een beetje aan het inzinken volgens mij. Of heb ik dat fout? Ellebogen naar buiten. Oh, Teunis is 147ste, dus die moet je. Dat is wel een mooi doel om hem in te halen. Ja, ik spaar een beetje voor de laatste 2. Waar heb je je trainer difficulty op staan? Wat is de Nederlandse bocht ook weer? Bocht 6 toch? 7. 7, nou dan ben je bijna. Maar dat is het dan de zevende bocht van boven of van onder? Kas rijdt altijd met ellebogen naar buiten. Ja, het verschilt een beetje. Nou rijdt hij weer niet met zijn ellebogen naar buiten. Ik ging slender, Cas. Hey, ik ben nu op het grote scherm, hè? Te lang aan de auto gehangen. Oh ja. Ah. Nou niet meer. Dit is echt niks voor mij, Casper. Volgende keer moet jij weer commentaar geven. Oh, dat is niks. Even kijken of we nog wat op Zwift powerless te zien. Life. Oh ja, volgens Zwift Power rijdt... even kijken, Steve Buurgouts op kop, zo te zien. Het is allemaal een beetje lastig in te schatten. Volgens mij klopt dit ook allemaal niet 100%. Oh, wacht. Ik zie het al. Volgens Swift Power rijdt Lenneke Lucas nu op kop.
Maar daar geloof ik niet zoveel. Oh, die zal al gefinished zijn, maar die is dus... waarschijnlijk klopte zijn vermogens niet. En Jarno vader zou dan op kop rijden. Of die zal zelfs al gefinished zijn. Als ik het goed begrijp. Nee, die is nog onderweg. Probeer even 10 watt er bovenop te doen, Cas. Hallo allemaal, Frank 2000 met een nieuwe video. Melvin Roffel, dit is Zwift. Met een Z. Doe je ook wedstrijden in het veld rijden? Nee, dat doen we niet. We doen allebei alleen wegwedstrijden. Ja, ik kan niet alles tegelijk, Tristan. Cas, heb je wel je benen geschoren? Volgens mij hoort hij mij amper. Hoe sluit je een racefiets hierop aan? Je hebt een trainer nodig, het liefst een smart trainer. En daarmee kan je vermogen of watts mee gaan rijden. En dat kan of door een vermogensmeter of door je trainer worden gemeten. En daarmee berekent het spel hoe hard je rijdt aan de hand van je gewicht en je lengte. En welke fiets je gebruikt en welke wielen. En of je aan het draften bent, of je omhoog rijdt of je naar beneden gaat. En al heb je wat luxe trainer, dan kan die ook de weerstand aanpassen. Dus als je omhoog gaat, moet je naar het binnenblad en is het zwaarder om te trappen. En dan ga je naar beneden, dan moet je weer bijschakelen. Volg je nog een beetje F1? Casper volgens mij wel, maar ik totaal niet. Mooiste klassieker voor belofte in Nederland. Nou, er zijn niet echt klassiekers voor belofte in Nederland volgens mij. Maar ik heb de helft van Voerendaal gereden in de onder 23 series. En ik vond het niet zo'n mooie koers, maar omdat ik vrij snel gelost werd. Maar het was in principe was het wel een mooi parcours. Hoeveel is het nog? Nog 4 kilometer. En een half. Oh, we zijn net bocht 7 voorbij hoor. Ik heb het helemaal gemist. Hoeveel kilometer fietsen jullie per dag? Ik heb echt geen idee, maar ik zit op zo'n 15.000 kilometer dit jaar, als ik het goed heb. Wat is je PR, Cas? 53 minuten 59 seconden. Je hoort het. Cas, we willen 1000 watt sprintje zien aan het eind. Ah, fuck jou. Heb je een keer een sprint gedaan binnen? Hè? Heb je een keer een sprint gedaan op die trainer? Een sprint? Ja? Nou, dit seizoen ja, wel af en toe. Ja, maar op die trainer? Heb je op die trainer een sprint gedaan? Hè? Ik typ het wel in de Discord. Nou, doe maar in de YouTube-chat, dan versta ik het. Oh, oké. Ik had dat ding harder moeten zetten, sorry. Ja, maar dan horen we jou de iedere keer. Ik kan jou gelijk op harder zetten, maar... Heb je sprint? Nog 4 kilometer. Dag Brent Vos. Hoe
Ja, heb ik gedaan. En ik kwam gewoon boven de 1000 watt uit, maar niet meer dan dat. Nou, dat kun je dus nog wel een keer opnieuw proberen. Waarom is het niet via disk? Wat bedoel je daarmee? Via Discord bedoel je? We zitten op de Discord. Als je me wil meebabbelen, dan kan ik wel even mijn Discord doorsturen. Ja, die hartslag kan al wat hoger, Cas. Het is wel heel slapjes. Ja, ik weet niet wat er aan de hand is. Hij moet gewoon harder trappen. Wat dacht je daarvan? Vinden jullie die muis in het scherm trouwens irritant? Want dat kan ik uitzetten. En ik kan hem niet lager dan dit krijgen. Ik weet niet waarom dat is. Weggevallen. Gewoon blijven trappen. Ik ben net bocht 6 voorbij. Volgens mij gebruikt Casper ook salbutamol of een ander astmamiddel. Ik vind het echt een gaar spel, dat vind ik ook. Ik vind het ook een gaar spel. Ja, omdat je een slechte bent. Nee hoor, Cas. Maar probeer even in het wiel van die... Die schot te gaan, is het volgens mij. Weet jij wat voor vlag dat is? Kijk, zie je Teunis rijden? Die rijdt 5 renners voor je. Van 15 meter of zo. Kijk, Teunissen die rijdt hier. Hartslag 145. Nog 3 kilometer. Hij gaat Teunissen wel inhalen hoor. Oh, die is net terug van zijn vakantie zeker. Oh, Mike Teunissen. Ja, dat zeg ik toch. Mike Teunissen. Ik heb net 3 uur gezegd. Hij is nu voorbij jongens. Ik ga pro worden dit seizoen. Oh, kijk eens aan. Ben je blij? Heb je zo'n sprintje om te lossen? Ja, doe maar een sprintje. Een vroeg sprintje? Ja, wel boven de 700 watt tenminste. Kapot rare hartslagmeter hoor. Dat is toch gewoon een normale hartslagmeter, die heb ik ook. Ik moet op 2,9. Nee? Jawel. Je bent bijna bij bocht 4. Dus het is niet ver meer. Het is nu ook niet meer zo snel. De eerste 2 kilometer is heel snel, stijl, maar daarna klakt het weer af. Treintje, kom weer terug. Uiteraard Christian, heel veel zelfs. Vooral bij de Swabo. Ik heb hartslag.
halen in P99. Het heeft niks met mijn hartslagmeter te maken, geeft die niet de schuld. Ja, precies, Jorn. Maar het is nog niet voorbij. Ik verwacht nog een epische comeback van de Mike. Dat is in de tour. Ja, hij zit op 4 seconden of zo. Kijken hoeveel ze je nou. Volgens mij is de winnaar al gefinished. Nee, ik ga geen zwaar ook. Helaas. Te druk voor. Nou, er zijn genoeg renners die ook studeren, Cas. Ga je wel meedoen aan het NK voor studenten? Paulette! Ja? Ga je meedoen aan het NK voor studenten? Nou, misschien wel. Wat showtijds. Zoek Lars. Welke positie is die? Kijk, hier zijn de. Hier finishes allemaal. Dit is de top. Het is een wonder wie er gewonnen heeft. Volgens mij zit er een hoop tussen die. Waarvan de vermogens niet helemaal klopte. P99, om even terug te komen op die hartslag. Als Frank een andere renner bekijkt, je kan zien welke rechts onderin, dan zie je de hartslag van die renner. Kan je al je eindsprint beginnen, Cas? Hè? Kan je al je eindsprint beginnen? Ja. Ik doe mijn best. Ja, dat is ook de enigste klim, Jorncoat. Dat is ook de eerste en de laatste eigenlijk. Kijk, vermogen gaat weer wat omhoog. Ga
gaan nu richting de ene laatste bocht. Hey jongens, ik weet niet of die... Jullie kunnen trouwens ook doneren in de beschrijving. Als het goed is, kom je dan in scherm, komt je naam op het scherm terecht. Ik zal het even testen voor jullie. Shit. 1,4 kilometer. Kijk. Hoe kan het nou dat de vermogens soms niet kloppen dan? Nou, sommige mensen gebruiken een trainer die niet gecalibreerd is of een vermogensmeter die niet helemaal goed is ingesteld. Soms, sommigen doen het expres, sommigen die... Die doen dat gewoon voor de... Kunnen ze niks aan doen. We hebben een donatiekas. Zie je het? Ja, jongens, allemaal even de creditcard van je moeder pakken. Ja, van mij mag jij die merch kopen. Alleen het is nog het oude logo. Je moet het een keer vernieuwen eigenlijk. Kijk, de laatste bocht voor de finish. Dan is het niet ver meer. Ik schat nog zo'n 700 meter. Nou, daar heeft niemand geabonneerd zeker, want dan kom je ook in scherm. Oké, Bas ziet hem nou. Ja, natuurlijk. Kijk, Sammo is zojuist geabonneerd. Kom op, sprinten, Kas. Hop, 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 hop. Gas erop. Je moet wel van die Australiër winnen. Of Nieuw-Zeelander, wat het ook is. Nou komen al die mensen die abonneren. Oh. Ja, je hebt 3 meter op hem.
4 meter. Gaat lekker zo. Kijk, hij ziet af, dames en heren. Kom aan, laatste stukje. Hij zit op 4 meter nog steeds. 5 meter. 6 meter. Kijk, hij kan de finish al bijna ruiken. Ja, hij is er bijna. Kom maar, Cas. Laatste stukje. Ja, en dat was hem. Oh. 143ste. Klasse. Ja, beter dan Mike. Zullen we even naar Teunissen kijken waar die is? Ja, ga je gang. Volgens mij ben ik al te ver. Hey, is dit die gozer van Fellow News? Oh hier, Teunissen, die is net gefinished. Right on. Gaan we al afsluiten? Ja, wat jij wil. Misschien dat er nog vragen zijn. Laatste vraag, jongens. Half uurtje uitfietsen, ja, dat maak ik zelf wel uit. Even de afdalingen dan uitloggen. Moet ik de afdaling op de groen manier doen? Kijk hoor. Is dit zwaar? Nee, totaal niet. Dit is echt het makkelijkste in de wereld. Welke bocht zit je? Ik, hè? Ja? Oh, ik ben nou net aan de afdaling begonnen. Ja, maar in de afdaling bedoel ik? Ja, gewoon bocht 1. Nog net daarvoor. Ja, dit moet echt veel beter nog. Maar daar hebben we gelukkig nog heel lang de tijd voor. Hehe.
Ja. Ik denk dat het hem was, dames en heren. Het was weer een leuke wedstrijd. Dit soort klimmen liggen me echt totaal niet. Gewoon 1 uur lang in die tijdrijderstijl. Eigenlijk hoe ik op het laatste omhoog reed. Ik heb het idee dat er mensen zijn die dat tempo gewoon vast kunnen houden. En mij lukt dat gewoon nooit. Ik heb altijd pauzes nodig, momenten dat je je benen stil kan houden. En laat het op een Zwift nou net hetgeen zijn wat je niet kan doen. Volgende keer moeten we even een vlak parcours met een klimmetje erin. Ja, een slotklimmetje. Dat het even wat interessanter is. Ja, dat het eigenlijk gewoon het leuke was nog dat ik zeg maar op het begin gewoon de hele tijd vragen ging rijden. Dat deed ik ook gewoon om een beetje te showen, zeg maar. Gewoon een beetje te kijken. Maar je merkt gewoon zodra het omhoog gaat dat ik gewoon volledig doorheen. Want eigenlijk was het gewoon, ik begon gewoon echt als 20ste of zo aan die klim. En gewoon echt binnen een paar minuten reed ik gewoon ergens 100ste of zo. En daarna ben ik echt gedurende tot de helft van de klim gewoon steeds iets meer afgezakt. En uiteindelijk was 160ste gewoon mijn plek en op het laatste wordt opgeschoven. Maar het was een redelijk voorspelbaar geval eigenlijk. Dit was precies zo in mijn hoofd ook. Ik had hem iets hoger gehoopt misschien qua uitslag. Maar goed, het is 15 november, Frank. Dus we hebben nog alle tijd. Ja. Ik geef van tevoren meestal via een berichtje aan dat ik live ga. Alleen soms dan weet ik het ook gewoon echt op de dag zelf nog niet of ik het überhaupt wil halen met school ook en zo. Dus dan is het nog even afwachten. Maar ik hoop altijd zo snel mogelijk aan te geven dat we weer live gaan. En ik hoop ook eigenlijk, Frank, dat ik de volgende keer zelf niet meer hoef te fietsen. Ja, dat zou mooi zijn. Kijk, jij gaat volgens mij pas vanaf 1 januari weer, hè? Klopt dat? Een beetje Zwiften. Oh nee, misschien al wat eerder hoor. Misschien al wat eerder als hoor. Als ik er zin in heb. Voor de oliebollen race natuurlijk. Maar we hebben ook nog andere mensen. Ik had al contact opgenomen met een aantal mensen die op zich ook wel een keer wilden live streamen. Dus daar gaan we proberen wat mee te regelen. En dat zijn dan ook renners, dames en heren. Dat kan ik nou alvast verklappen. Die mee kunnen doen voor de overwinning. Die vooraan meekoersen. Dus dat is dan ook weer wat leuker. Dus dat is wat we dan gaan doen. Heerlijk zo'n afdaling, hè? Lekker niks te doen. Joran Coat kan ook een keer meerijden. Ja, we kunnen ook gewoon een keer een wedstrijdje. Maar dat gaan we waarschijnlijk pas volgend jaar doen. Gewoon een wedstrijd afspreken waar we gewoon met z'n allen gaan rijden. Wordt allemaal lid van Team Crossrace D op Zwift Power. Wat zei je? Iedereen moet lid worden van Team Crossrace D. Ja. Ja, op Zwift Power hebben we een team genaamd Team Kast 2001. Daarom staat er ook mijn blokhaker Kast achter mijn naam. Joran Coat, weet ik, is een lid. Het zijn volgens mij een stuk of 11, 12 leden of zo. En daar kunnen nog meer mensen lid van worden door dus tussen blokhaker Kast achter de naam te zetten en een account aan te maken via Zwift Power en via Zwift linken en zo. Er staat op Google genoeg uitleg. Maar als je op Zwift wil koersen, dan is Zwift Power is de plek waar je aan kan melden. Een soort van KWU van Zwift zou je bijna kunnen doen. Een soort pro-cycling stats. Ja, een soort pro-cycling stats die alle uitslagen bijhoudt. En daar moet je dan dus wel aan. Sinds die privacywet moet je dan dus helemaal aangeven. Want hartslag wordt als medisch gegeven gezien. Dus daar wordt heel erg. Dat is heel privacygevoelig. Dus vandaar dat het. Hey Frank, jij gaat op trainingskamp zeker morgen. Nou, meer kennismaking. Kennismaking, het weekend, ja. De Sabo is morgen weg. Er wordt een gezellige boel daar, Frank. Luc gaat ook mee, volgens mij. Ja, ik geloof het ook, ja. Oh, dan nog zweet in mijn ogen. Nou, gaan we hem afronden? Ja, wij gaan hem afronden, dames en heren. Bedankt voor het kijken naar deze stream. Het was weer gezellig. Het was misschien een redelijk saaie wedstrijd, maar ik vond het toch leuk dat er een aantal mensen aangaven dat ze het toch echt wel leuk vonden om naar te kijken. Uiteindelijk heb ik Mike Teunissen in ieder geval wel verslagen. Ook omdat ik niet echt meetelde als een wedstrijd. Maar goed, het was toch leuk om hem eventjes in te halen. De volgende keer gaan we natuurlijk gewoon weer live. Wanneer dat precies is, weet ik niet. Kan al volgende week zijn. Kan ook over een paar weken zijn. Hopelijk dan met iemand anders die gaat racen. Ik ga mijn best doen om iemand zover te krijgen dat hij ook live wil gaan racen. En dan zie ik jullie graag zo snel mogelijk. En ik hoop het te laten weten met een announcement, Frank, dat we weer live kunnen. Dat zou mooi zijn. Ja. Dus graag tot de volgende keer. Joejoe. Dag.